Skop wordt ingelaten, zo staat ze. Progress wordt... Die ons volgende kant van Progress. Silver Stars wat van voor met 22 punten in 24 al beteken. Progress moet 2 keer punten dan teken. Silver Stars nummer 11 wat 2 punten wil gaan bijvoegen. Telling is stand 30 punten, Silver Stars 24 punten, Progress, en hij 2 punten weggezet. De telling wil hier aan daarna 32 punten voor Silver Stars, Progress 24 punten.